Wierum, een dorp onder Waadzee met 350 inwoners. Van hinnen een plak met een soort viskers. Sint-Wurg binnen er nog een handvol die te net nutsmieten. En een dorp dat nog een stembureau had. Het zoefelen hier dicht omdat er maar 220 mensen stemmen kennen. Het gaat niet iets te dorpjes, het wordt ongeveer steeds minder. Ja, we moeten proberen met ongeveer zoveel mogelijk toch hier te gaan. En als er wat te doen is, ja, dan moet je erbij waren. Het dorp protesteerde met succes in de sluiting en daarom kan er hier stemd worden. Net alleen nog voor de Tweede Kamer, maar ook voor een nieuwe gemeentenaam. Dat is je laatste. Dan begin je een serie Noord-Oost-Friesland, dat wordt hem. Dat lijkt mij de mooiste naam voor jouw gemeente. Ja. Gemeente Dokkumerlaan. Want? Omdat Dokkum ook voor de Hollanders het meest tot de verbeelding spreekt. Maar hoe wichtig de naam ook is, het gaat om de toekomst van Nederland. Er moet gewoon, alles moet anders, denk ik. We zien dat het verandert gewoon en dat is niet ten goede. En ik wil niet zeggen dat dat voor dat Gild Wilders dat anders maakt, maar ik hoop het wel. Ik hoop wel dat we een beetje de boel kunnen terugdraaien en dat we ons eigen Nederland weer terugkrijgen. En daarom PVV? En daarom PVV, ja. De stilte is de baas in Wierum. Dat deelt ook op het stembureau. Ja, er ben ik een moment dan zei van nou, dan komt er net in. Of de meesten die had thuis een slipje of ze hebben wat oors bedijnen, maar dan is het inderdaad heel rustig. En dan val je mek in sliep? Nou, de verleiding is wel groot, maar we hadden toch is Loekjes toch wel wat hier.